De zilveren rank. Wat is dat eigenlijk? Het is niet alleen dit pronkstuk, maar het is ook een stimuleringsproject om voor jongeren om zich te kunnen ontplooien. De prijs wordt uitgereikt door de Stichting Kiemkracht. Dit jaar voor de 10e keer. En vanwege dit jubileum zijn er vandaag 2 prijzen van 5000 euro. De locatie is de Piers 10, bij de winnaars van vorig jaar. De winnaar van vorig jaar, Schoolsport. Wat hebben jullie met de prijs gedaan? We hebben onder andere een Strava Challenge georganiseerd in de coronaperiode om de leerlingen toch aan het bewegen te krijgen. En momenteel zijn we nog steeds aan het brainstormen wat we echt met de prijs gaan doen. Want we willen er wel echt een duurzame besteding voor vinden. Om echt met de jaren te groeien en nog meer uit te breiden met het project. En wie zijn jullie? Wij zijn de techniekclub op eigen risico uit Rietoven. En elke vrijdagavond doen wij gezellig veel met techniek, met jongens en meiden. En waarom hebben jullie eigenlijk aangemeld? Nou, voor de mooie prijs, natuurlijk een mooi initiatief. En de geldprijs, dat zullen we ook niet ontkennen. Want dan kunnen we mooie laptops kopen voor onze club. En dat zouden we wel heel fijn vinden. En wat doen jullie? Ja, wij promoten techniek onder de jeugd. Ja, eigenlijk kunnen hun daar veel beter vertellen wat we doen. Robotten bouwen en programmeren en raketten bouwen. En gewoon gezellig hebben. Een groot schatje de kans in. Ja, wel groot. Ja. Succes dan. Dankjewel. En wie zijn jullie? Wij zijn jeugdvereniging Brouwerschil. En waarom hebben jullie je eigen aangemeld? Wij willen eigenlijk de continuïteit van onze vereniging waarborgen door jongere jeugd aan te trekken. En die het carnavalswagen bouwen te leren eigenlijk. Ja, Paul, al 10 jaar zilveren rank. Wat is er allemaal terechtgekomen van al die projecten? Ja, eigenlijk best wel veel. We hebben eigenlijk alle genomineerden houden we contact mee. We maken ook elk jaar als onderdeel van de prijs een filmpje. Die zijn ook op onze website te vinden. En de verenigingen, de organisaties die gewonnen hebben, die vinden het ook altijd leuk om ons te laten weten wat er van het geld terechtgekomen is. En zoals eerder al is aangegeven, er zijn geen aanmoedigingsprijzen, maar het bestuur van Stichting Kiemkracht heeft besloten om 2 nominaties, 2 aanvragen die zo gelijkwaardig waren, toch verschillend, maar in de intentie dermate goed dat ze hebben besloten om voor de eerste keer 2 keer een zilveren rank uit te reiken. Want de winnaar van de eerste rank, de eerste zilveren rank, die gaat naar een groep die bezig is met jeugd. Dat zijn jullie allemaal, dus dat is helemaal niks nieuws. Hè? Ze leren ook kinderen te produceren, iets te maken. Maar ik ben ontzettend trots en vereerd dat ik de eerste prijs mag geven aan de Techniekclub op eigen risico uit Rietoven. En kom er maar. Kijk eens, gefeliciteerd. Je krijgt een hand van mij, dat mag weer. Met deze eerste prijs. Er komt nog meer. De voorzitter van Kiemkracht geeft nog meer. Nou, gefeliciteerd met jullie techniekclub Eigen Risico uit Rietoven. Wat houdt eigenlijk in, dat eigen risico? Ja, dat houdt eigenlijk in alles wat je bij ons doet, wat de kinderen doen en wat anderen doen, is altijd op eigen risico. En is er ook een risico? Het is altijd een risico natuurlijk, maar meestal gaat het goed. Soms moeten we wel eens een pleister gaan aanleggen, maar in de meeste gevallen loopt het allemaal goed af. En wat gaan jullie nu doen? Ja, wij gaan in ieder geval door met de Lego League. Daar waren we al mee bezig. In december moeten we naar de wedstrijd. Daar hadden we nog een paar laptops voor nodig, dus die kunnen we nou mooi aanschaffen. Daarna gaan we weer leuke dingen bedenken. Misschien nog eens een keer een escape room bouwen. Misschien dat de kinderen zelf nog ideeën hebben. En vanavond vieren natuurlijk, hè? Geheel op eigen risico. Ook. Bedankt. De tweede zilveren rank wordt ingeleid door de heer Harry Teurlings. De jury wil na de coronaperikelen hun waardering uiten aan een project waarin jongeren weer gestimuleerd worden erop uit te gaan,
om samen te ontdekken, waarbij educatie, natuur en sport de kern vormt voor inspanning, ontspanning en ontwikkeling. Jongeren op vele manieren hun grenzen laten verleggen en stimuleren met natuurlijke hulpmiddelen. Ondanks dat ik al eerder, direct of indirect, betrokken ben geweest bij het in het zonnetje zetten van de meneer die ik dadelijk naar voren roep, ben ik heel vereerd dat dit jaar weer een keer te mogen doen en de zilveren rank uit te mogen reiken namens Stichting Kiemkracht aan Leo van Avendonk en Nieuwke Eersman van Beweeg Natuurlijk in Hoge Mierde voor het aanleggen van het belevingspad en het ontwikkelen van de bijbehorende app. Ja, gefeliciteerd natuurlijk met jullie prijs. Je voelde hem natuurlijk al aankomen. Harry die liet het al een beetje horen. Jullie project, Beweeg Natuurlijk, wat houdt het eigenlijk in? Wij willen mensen en vooral de jeugd laten bewegen in de natuur. Dat doen wij op verschillende manieren. Wij willen ze de natuur laten proeven, maar wij willen ook hun conditie verbeteren. We zijn eigenlijk in eerste instantie begonnen met bootcamp trainingen. En we hebben gewoon gemerkt dat jongeren het heel erg soms moeite hebben om bepaalde drempels over te gaan. Om toch een hindernis te nemen. En dat heeft ons eigenlijk geïnspireerd om verder te gaan met jongeren. Nog meer op de natuurlijke manier. Dus in plaats van bootcampbaan willen we nu onze baan uitbreiden met een blote voetenpad. Dus echt een belevingspad. En daarvoor kunnen we natuurlijk het geld enorm goed gebruiken. Ja. To the farthest place on earth I know. I can travel all the road you see. Cause I know you're there with me. Cause I know. And I know. You're there with me. Wij feliciteren natuurlijk de winnaars op eigen risico en Beweeg Natuurlijk. Er wordt weer een x-aantal jongeren gestimuleerd met activiteiten. Hoe blij zijn jullie met de prijs?